Gott sie niet falsch op Eden, nummer 15. Kun reden als Johann dich. Zo vangen we vandaag bij een nieuw boek aan. Dat is dat tweede boek Mose. De Englische namen daarvoor is Exodus. Dat meint Rütgonen. Wils dat tweede boek Moses besonders veel daarover redt, wo Israël uit Egypten rütging. Wel we nu dat tweede boek Moses abschlonen. En dat eerste kapitel wordt ons gezegd dat Jacob als oude man met 70 zeilen naar Egypten trok. Dat meint dat ze alle taub 70 mensen waren, wat zich aan die tijd van Jozef en Egypten aansiedelen leiden. Daar merken ze zich ganz thuis, en daar starf Jacob ook. Aanvankelijk ging de King Israël dat zeer goed. Dat gaf door veel meer wijd voor ihre Schop en Rinder als in Kanaan. Hier vermeerden ze zich zeer. Hier, wo dat tweede boek Mose aanvangt, waren seit Jacob zijn tijd al bij 350 jaar voorbij gegaan. De Egypter hadden al lang terug Jozef vergeten dat hij eenmaal geleefd had. Zu deze tijd hadden de Kingen Israël zich zo zeer vermeerd, dat de Egypter aanvangen angst te krijgen wat passeren wordt, wanneer dat terecht gaf. Dat kon dan zo ramkomen, dat de Kingen Israël zich met den Feind in de Egypter draaien worden. En zo duurde het niet zeer lang, wat de Channing een nieuwtje zaadsruut bracht, dat alle babys, wat jongens waren, omgebracht zullen worden. In Egypten jaft dat een grote river, en die heet de Nil. Hier zullen al die kleine jongens neergeschmeten worden. Wanneer einer sich dat so überlegt, dan kan einer een beetje metveilen, wo schlecht de jonge Mütter dort mat gegonen haben, wanneer Baby baul geboren soll worden. Zij hadden grote angst, dat worden jonkjes zijn. Ik wonder hoeveel mamas ihre jonkjes wahrgenomen worden en aan den River ineengeschmeten worden. Durch dit habe ich eine ganz klare Leer. Dit is waar een Beispiel, wo die Sothun versucht, dat Volk Israël te verdorven. En waarom wir den beisen Feind so sehr dono, dit Volk uit te ratten? Hij wil dat abholen wat Gott versprochen had. Hij wil dat verhinderen, dat durch dit Volk der Rada, Jezus, komen wordt, wat op een Kreuz für immer seine Macht verdorven wordt. Dan sagt dat im tweeden Kapitel, dat door een jonget Ehepaar wir, wat van Levi aufstamden. De man heet Amram en zijn vrouw heet Jochebed. Die kregen een jonkje. En als die Mutter zag, wo schmockt dat leid, verstürk sie dat voor 3 Monate. Wenn Pharao seine Soldaten siegen kommen, dann fangen sie dort nicht. Aber dat jonkje wordt immer grater, war dat nicht mehr möglich, wie dat Kind so leicht zu verstärken. Dann fall wat bei. Sie nahmen groter Korf, en die den von binnen mit Pech uitschmeren. Dan leed sie dat Baby do an en leidt den Korf im Water, mangt dat diepe Gras schwammen. Ihre Tochter Miriam stahl sie an, door no abzupassen, wo die Korf mit dat Baby handschwamm. Dan fiel die Haar dat so, dat die Tochter vom Channing, die Prinzessin, grotsnom Riefer ging sich zu Boden. Bol sagen ihre Diener, dat Korfje manke beisen. Sie brachten dort, en door binnen wie een kleines Jongje wat hielen deed. Dan jammer den Channing seine Tochter dat even dat kleine Kind. Sie wist je ook wo dat herkom. Sie seht voorts, dit is een van de Hebräer ihre Kinder. Die Schwester Miriam wie ook voorts door, en bood deze höhere Früh aan, dat zij voor eine Früh zieken wordt, wat dat kind maalt geven kon. En zo holt sie ihre Mutter. Dan zei die Channing seine Tochter zu Jochebed, neem dit kind en bezorg dat. Ik word die dafür betolen. En zo zorgde haar dafür, dat dit kind nicht angebracht wordt, en dat die Mutter sich nicht mehr fürchten moest, dat die Soldaten dat kind op einmal vingen worden. Ik denk die Eltern han zeer dafür gebet, dat die haar ihre Kinder bewahren wordt. Wir zijn hier ook,
dat de Jochebed wellig weer dat kind op te geven, want bloos zijn leven wordt geraad worden. En zo zegt de Schrift ons, dat als dat kind eerst geraten weer, bracht ze aan om Channing zijn dochter. Vele Bibeluitleier geloven, dat kind weer nu zo bij 2 tot 3 jaar oud. Dat bedoelt hier, dat het jonkje nu afgewandt weer. Deze dochter van Pharao weer waarschijnlijk bevrijd en had but nu keine Kinder gekregen. Zij nam dit kind dan als ene zin aan en gaf hem den namen Moses, wie ze hem uit dem water genomen had. Den namen Moses bedoelt uit dem water. Des Moses zal dan nu zo opgetrokken en uitgeleerd worden, dat hij nog eenmaal de koning van Egypte worden kon. Dat kan een zich kaum voorstellen, dat dit jonkje, wat im Riefer zal verzeipt worden, nu als toekomstige koning aangezien wordt. De nächste jaren moeten voor Amram en Jochebed schwaar geweest zijn, als zij zagen, wo er kleine jong zo ganz anders op was, als zij dat gewand wären. Moses leeft nu in een heidnische familie. Wordt hij ook aanvangen de Egyptische afjetter aan te beden? Wordt hij doordat verdorven worden, dat hij mag zeer rijke mensen leeft, wo hij alles hebben kon wat am janken? Dit worden bestemd de gedanken van Moses zijn Eltern geweest zijn. Voor de Kinder Israël wordt die tijd immer schwander. De Pharao en zijn regierung had nog hoed op aan. Eerstens wie de Egypter voor de Israëlieten angst, weil ze zich zo sterk vermeerd hadden. Dat tweede weer dat de koning er nu aanvang als Skloven uit te nutzen. Weil zij tot deze tijd vele grote gebieden buien deed hij de Israëlieten immer slechter behandelen. Duizenden Israëlieten moesten dag voor dag aan de brodende hert teilen strekken. Wanneer ze niet fix genoeg arbeiden deden, dan wären da Absichter, wat de Pitch nicht vergeefs trugen. Dat wordt zo schlimm, dat de Israëlieten onder ihre Last steenden en schreeuwen o Gott, dat hij hen helpen wordt. Dan kwam dat zo ram, dat als Moses opgewassen weer, hij eenmaal op het land voer, om te zijn wo zijn bruider de Israëlieten dat ging. Hij zag, wo die gekwäeld worden. En als hij dat beobacht, dat een opzichter een Israëliet verpriegelt, kon hij zich niet langer houden. Hij kijkt zich dan schwind om, te zijn of de andere Egypter wären, en dan sloeg hij den opzichter door voortsdood, ohne dat hij daaraan dacht, wat voor trouble am dit brengen wordt. Dan begrooft hij den schwind am zand en hoopt dat keiner dat gezien had. Aber am nächsten dag, als hij weer doorheen ging, zag hij, wo 2 Israëlieten zich rautsen deiden. Dan zei hij zu dem Schuldigen, waarom schlägst du die Nächsten? Die wollen aber gar nicht horchen, en seht am jähen an, wer haft die Ton Absichter in een Rechter über uns gesagt? Wirst du mich vielleicht auch anbringen, so's du den Ägypter gestern anbrachst? Dit weer für Moses een zeer groter Schlag. Nu wist hij, dat zich dat zo langsam ramgereed had, wat hij gedaan had. Nu wordt hem zeer angst, dat wanneer de koning dood aan wordt, wordt hij hem ook wel een dood merken. Zo wordt het dan ook. Als de Pharao dat aan wordt, dan zocht hij naar Moses om hem ook dood te merken. Moses overstuurt uit. Hij raant naar dat land Midian, wat aan de oostelijke zijde van dat Rode Meer ligt. Wat gaan we van dit leren? Dat eerste wat mij opvalt, is dat de moeder van Moses dat kind met zeer veel geleerd hebben, besonders over ihren Glauben. De Jochebed had den Moses als kleines jonkje zeer veel verteld, wo Gott Abraham en Isaac en Jacob gevierd had, dat Moses alles een jonge kind wist, dat de haar veel groter en sterker is als de jatsen van Egypten. Doorwegen feilte zich als opgewassener man doller naar een Israëliet als naar een Egypter. Dat hij den bij zijn opzichter doodmoek, wie nicht Gott zijn willen. Aber wie seine dadurch, dat Moses im Horten noch immer ein Israelit weer, wanneer hij ook al jaren als de zeen van dem koning gegolten had.
Im Nieuwen Testament, im Hebräerbrief, Kapitel 11, die Vers 23 bis 27, sagen dat zo. En ik lees dem mal vor. Derchem Glauben wordt Moses, als geboren wordt, 3 Monate von seinen Eltern verstärken, will sie sagen, dat hij een schmakke Kind weer, en leiten sich durch den Channing sein Befehl nicht ängsten. Durch den Glauben leidt Moses sich nicht länger Pharao seine Tochter ersehen nannen, als er erst abgewassen wir. Hij wählt lieber mit Gott sein Volk zu lieden, als sich noch ein Stoßje an die Sünd zu erjatzen. Hij sagt, dat für Christus zu lieden geraderer Rektum wir, als al het Ägyptische Goud. Wie sie sagt, wat die Belohnung sein wird. Durch im Glauben verleiht hij Ägypten en fürcht sich nicht für den Channing sein Ohr, wie sie sich an den hielt, den hij nicht sagt, so als wann hij am sagt. Hier mocht ich besonders zu den Älteren reden, wat meine Stem von der hören. Wat leer je jullie Kinder? Dat jaft so wat, dat die Älteren ihre Kinder al het andere bijbrengen, bloos nicht die Schrift, in wat door binnen steht. Einzige Älteren, ook predikers, stetten sich ab die oude Saai, je leerda, je verkeerda. Aber wisst du, dat het nicht in der Bibel steht? Gott hat sonst niemals gesagt. Dort haben sich Menschen uitgedacht, wat het nicht wisten oder verstunden, dat het ook een goudet uitgeleerd zijn jaft. Die Schrift jaft alle Älteren den Befehl, dat sie ihre Kinder die Schrift beibringen sollen. Einzig Leben, dat riekt touw, wenn die Kinder dort lehren, wie ihm bei gemeint gehen. Dat is dann al veel te laat. Wenn Moses seine Mutter so lang gelehrt hat, bis Moses abgewassen wir, dann wird er bestimmt die orechte Lehr von den Ägypter angenommen haben. Wel wans nicht durch oude Saaien oder Sprech wieder terughouden laten, dort zu doen wat eine Schrift ons geboden is. Ich mocht verschlonen, dat du als Mutter die kleine Kinder uit de Bibel Geschichten vertelst, wat sie gut verstehen können. Wenn du selbst viel in der Bibel lasst, besonders im Alten Testament, dann wirst du viele passende Geschichten finden, wat auch ganz kleine Kinder verstehen können. Als Vater sagt die Schrift, erst dat deine Abgabe, deine Familie so abzutragen, dat sie den Herrn kennenlernen und dat je als Familie taub beten können. Dat neidigst dabei ist, dat du erst selbst den Herrn Jesus in dein Leben abnimmst. Dann wirst du auch die innerliche Kraft haben, mit deiner Familie taub uit de Bibel zu lesen und taub zu beten. Früher wird het vorhin so gesagt, dat het beter ist, wenn einer selbst und auch die Kinder über die Bibel mal wenig weiten. Der Grund für diese Einstellung wäre, dass einer soll unschuldig bleiben. Dies Gedanken kommt nicht aus der Schrift, aber auch von menschlichen Gedanken, wat ganz falsch darüber denken. Gott hält uns verantwortlich, nicht bloß für das wenige, was wir vielleicht weiten. Nee, er hält uns verantwortlich für das, was wir haben weiten könnt. Die Bibel sagt ganz klar, in 2. Timotheus 3, 16 bis 17, alle Schrift ist von Gott angegeben und ist dort uns zu belehren, uns dort Recht fernzuhalten und zu unser Betenis uns tracht zu wiesen, in einer Gerechtigkeit belehrt zu werden, so dass ein Gottesmensch imstand ist, in gute Worten geschickt zu sein. Wenn wir dort tun, wird der Herr durch großen Serien in unsere Familien hineinbringen. Und unsere Kinder wollen in dieser beise Welt so abwassen, dass sie auch den Herrn wählen in deinen, kriegt es Moses dort deed, als hij dort in Ägypten bei die Chinesen abwas. Wel wir nu noch tot beten. Lieber Herr, wir danken dir für die Geschichte von Moses. Halb alle Tauhierer, dat sie ihre Kinder dien Wort beibringen und anbeten lehren. Halb auch die, wat durch schwere Tiden gehen, dat sie nicht verzögern mochten, aber dat sie ihr Vertrauen ganz ab die Saaten wurden. Amen.
Wann je noch Fragen haben, über dort, was je auf dit Programm gehört haben, meine Telefonnummer ist 204 346 0523. Ich wünsche je allen eine gute Week. Op hier.